Shima Kaas, de voormalige verloofde van de bekende Nederlandse televisiepersoonlijkheid Johnny de Mol, is deze keer zelf in het nieuws. Als eigenaar van een cosmetische kliniek op Ibiza beschuldigt ze een van haar trouwste klanten, mevrouw Indre, van megadiefstal. Shima heeft haar beschuldigingen openbaar gemaakt via haar Instagram-stories, waar ze video's deelt van haar klant in de vermeende diefstalacties. Deze beschuldigingen hebben tot boze reacties geleid op sociale media. Shima beweert dat mevrouw Indre haar kliniek gedurende een periode van 2,5 jaar voor een bedrag van €235.000 heeft bestolen. Ze beweert dat Indre bijna dagelijks voor cryotherapie naar haar kliniek kwam en elke keer iets meenam. Shima voelt zich niet alleen financieel benadeeld, maar ook emotioneel gestrest door het bedrog van haar trouwe klant. Ze zegt dat ze Indre de kans heeft gegeven om de schade te vergoeden, maar dat Indre haar heeft genegeerd en haar berichten niet heeft beantwoord. De beschuldigingen van Shima hebben geleid tot verontwaardiging onder haar volgers op sociale media. Mensen noemen Indre een dief en roepen op tot gerechtigheid. Shima is vastberaden om andere mensen en bedrijven te beschermen tegen teleurstelling, verraad, trauma en financiële schade die ze zelf heeft ervaren. De reactie van Indre op deze beschuldigingen is tot nu toe stilzwijgend. Haar eigen Instagram-account, dat 17.000 volgers heeft, begint echter al boze reacties te ontvangen. Een van de volgers noemt haar een ordinaire dief en roept haar op om alles terug te betalen wat ze gestolen heeft. In deze opmerkelijke gebeurtenis heeft Shima Kaas, de voormalige verloofde van Johnny de Mol, haar klant Indre openlijk beschuldigd van megadiefstal. Deze beschuldigingen hebben tot boze reacties geleid op sociale media, waarbij mensen Indre omschrijven als een dief en gerechtigheid eisen. De beschuldigingen zijn nog niet beantwoord door Indre, maar haar stilzwijgen heeft al tot verontwaardiging geleid onder haar volgers.